vanuit het Ondernemersplaza in Amersfoort is dit MKB in the Picture. Welkom bij MKB in the Picture. Het programma voor en door ondernemers van ZZP tot BV. We hebben aan tafel onder andere Marnix Geus van het PR-bureau. Marnix, wat doet het PR-bureau? Nou, het PR-bureau die helpt organisaties om in het nieuws te komen. Dus wij genereren media-aandacht. Dus we werken zeg maar tussen bedrijfsleven in en media of influencers, zoals we dat noemen, aan de andere kant. Influencers zijn? Ja, dat is een nieuwe term, omdat je nu allemaal bloggers hebt en twitteraars en Facebookers met heel veel invloed. Dus je hebt nu wat nieuwe soorten media erbij en dat noem je bij elkaar nu influencers. Dus Okay. Het zijn niet alleen meer journalisten. Okay. En wanneer ben je begonnen met het bedrijf? 7 jaar geleden, dus in januari 2005. Dus, Met hoeveel mensen? 25 man nu. Ja, zo. En alleen gestart? Nee. Want het thema is natuurlijk van dit programma is groeien. Groeien, ja. Dus hoe groei jij dan? Ja. Hoe zijn jullie van die twee dat naar die 25? Dat willen we heel graag weten. Ik zou eerst even antwoorden. Niet alleen gestart, samen met Jacqueline Bosselaar. En daar ben ik ook heel blij om dat we met z'n tweeën zijn gestart. Misschien wel een van de redenen ook voor de groei. Maar ik denk dat de belangrijkste reden voor de groei is dat we heel veel aandacht voor de mensen altijd hebben gehad. Dus we hebben behoorlijk selectief geweest in ons aannamebeleid. Nog steeds op de dag van vandaag doen we ook erg ons best om mensen binnen te houden, als ze goed zijn tenminste. Ik denk dat dat voor een groot deel de groei ook bepaalt. Maar toen jij startte, of toen jullie startten met het bedrijf, had je toen ook gelijk het voornemen, wij gaan groeien of wij blijven gewoon lekker met z'n tweetjes werken en doen ons ding? Want heel veel ondernemers starten als vakidioot, om maar zo te zeggen. Ja. Ik denk zelf wel ook, I have a dream, maar ik doe het vooral zelf. En voor de rest zie ik wel. Of had je al van tevoren een plan gemaakt van nou, een jaar zoveel, dan komt er eerste werknemer bij en dan de tweede. Nee, er lag geen strak plan. We hadden wel een duidelijke groeiambitie. Dus we hadden niet in ons hoofd van we willen zo groot worden. Dus sowieso niet de ambitie om het grootste bureau te worden. Dat vonden we ook niet zo boeiend en vinden we nog steeds niet zo boeiend. Het is dus meer doen wat je leuk vindt en wel kwaliteit leveren. Maar volgens mij was het aan het eind van ons eerste jaar dat we hadden bedacht van in 2010. Dus na 5 jaar zijn we met 10 mensen. En dat leek ons ook een mooie eindstand eigenlijk. En dat is heel grappig, hè? Want dat hebben heel veel ondernemers hebben dat. Ik heb op een gegeven moment ook geroepen van, nou, ik heb nu 20 mensen in dienst. Dat is genoeg. Ik blijf zo. En ja, op een gegeven moment heb ik dat losgelaten. Maar het feit dat ik dat heb geroepen, dat heeft me nog jarenlang achtervolgd. Van, hoe kan dat nou, Zuidweg? Je bent nu met 50 man, 70 man, 80 man. Je zou maar bij 20 blijven. Dus, ja. Ja, en hoe ben je door die 10 man heen gegroeid? Waarom ben je dan toch doorgegaan? Nou ja, omdat we merkten dat we het nog steeds heel leuk vonden. Dat het dus absoluut geen sprake van was dat we in één keer een bedrijf waren geworden met allemaal regeltjes en structuur. En we zagen ook niet voor ons dat als er een paar mensen bij zouden komen, dat het dan meteen wel zou gebeuren. Hoe zie je er over 5 jaar uit als ondernemer en als onderneming? Heb je daar al over nagedacht? Nee, ja, niet van hoe zie ik er over 5 jaar uit. Waarschijnlijk nog een stukje ouder. Maar voor ik begon met het bedrijf kreeg die vraag natuurlijk ook wel eens. Hè, van waar zie je jezelf over 10 jaar? Dat heb ik nooit gehad. Die gedachte. En dat vind ik ook niet zo interessant eigenlijk. Het is, ja, ik vind het leuk om het te laten ontstaan. En elke keer jezelf kritisch de vraag te blijven stellen. Van, vind je het nog interessant wat je doet? En leer je er nog wat van? Doe je wat anders dan 2 jaar geleden? Dat vind ik ook belangrijk. Dus het gaat om de ontwikkeling en de verandering erin. Meer dan dat ik zeg van over 5 jaar willen wij met 40 mensen zijn. Nou ja. Dit lijkt me een mooi moment om over te stappen naar Desiree. Want Desiree, jij bent van Carmijn Kapitaal. En graag ook een reactie op het verhaal ook van Marnix. Want wat doe je nou precies? Ja, wij zijn met Carmijn een investeringsfonds gestart. In de oude term een participatiemaatschappij, zoals het vroeger heette. Tegenwoordig vaak genoemd private equity fund. Maar dat is wel heel erg. Hoe noem je dat? Anglicaans? Ja. Participatiemaatschappij. En eigenlijk heeft een participatiemaatschappij maar 1 doel. En dat is bedrijven helpen groeien. He, je wilt waarde laten groeien van de bedrijven waarin je investeert. En over het algemeen groeit de waarde als het bedrijf groeit. Dus, moeten ze daar een plan voor hebben? Marnix vertelde bij aanvang, we doen ons ding en we zien wel waar we komen. Maar ja. Vind jij dat er een plan voor moet zijn? Stel hij, dat hij toch nog diep in zijn hart, want ik zie dat, wil hij verder groeien? Hij wil het beste PR-bureau van Nederland worden.
Ja, absoluut. Ja. Kijk, heel veel ondernemers zijn heel groot geworden zonder plan. En dat weet natuurlijk ook iedereen. En je bent een hele goede ondernemer als je kansen weet te grijpen die zich voordoen. En ik kan niet alles in een plan vangen. Dat is nou helemaal zo. Dus dat onderkennen wij ook heel erg goed. Maar het is aan de andere kant ook wel heel erg goed om over na te denken over waar je heen wil natuurlijk. Om acties concreet te kunnen uitzetten. Dus wij willen ook wel graag een plan zien. En dat je daarvan af gaat wijken, ja, dat is een gegeven. Dat, ja. Maar jullie richten je als bedrijf ook nog op speciale bedrijven. Je stellen bepaalde eisen aan die bedrijven. Ja, klopt. Wij richten ons op gemengd geleide bedrijven. Dus bedrijven die geleid worden door mannen en vrouwen samen. Dat doen we eigenlijk om puur economische redenen. Ten eerste omdat die bedrijven bewezen beter presteren. Dat heeft niet zozeer te maken met mannetje, vrouwtje, maar meer met de leiderschapstijlen die vrouwen en mannen nou eenmaal vaker toepassen, als je zou willen generaliseren. En die zijn anders. Die zijn tussen die twee groepen echt anders. En de combinatie van die leiderschapstijlen maakt vaak dat bedrijven heel compleet zijn. En dat ze zowel risico's nemen als risico's managen. Zowel aandacht hebben voor de lange termijn als voor de kortere termijn, et cetera. En daar worden bedrijven beter van. We hebben ook Eelco Kunst aan tafel van Vrest Medical. Wat doen jullie als bedrijf? Wij ontwikkelen een webapplicatie voor medici in opleiding, co-assistenten. Met de gedachte dat ze die gedurende hun hele professionele loopbaan kunnen gebruiken. Dus vanaf het moment dat ze de studie geneeskunde doen totdat ze met pensioen gaan. Waarbij ze in die webapplicatie de mogelijkheid hebben om aan anderen te laten zien. Mensen die dat op dat moment belangrijk vinden. De medisch specialist, de registratiecommissie, de inspectie van de gezondheidszorg. Om te laten zien hoe zij omgaan met de ontwikkeling van hun eigen competenties in hun vak. Maar ook in de competenties die daarnaast zitten. Vroeger had je een dokter, die was gewoon een goede dokter. En tegenwoordig wordt ook van een dokter verwacht dat hij een goed slecht nieuwsgesprek kan voeren. En dat hij weet wat er speelt in de maatschappij, zodat hij dat kan gebruiken in advies naar zijn patiënten. Er zijn andere competenties die op dit moment ook belangrijk worden gevonden. En waar je dus heel veel informatie over moet verzamelen. En waar ook heel veel informatie verzameld wordt door het aan anderen te vragen. 360 graden feedback is bijvoorbeeld een heel erg bekend begrip inmiddels aan het worden. Hoe kom je nou op het idee om zo'n bedrijf te starten? Dat de woorden uit. Wanneer komt dat lichtje, zeg maar, van ploink? Ja, dan de naam Vrest betekent Virtual Reality Educational Surgical Tools. Ja. Dus wij zijn begonnen in 2003 met het ontwerpen van een applicatie. Wie zijn wij? Ik heb een compagnon. We zijn toen begonnen in 2003 met z'n tweeën. Inmiddels hebben we programmeurs, communicatiemensen in dienst. We zijn nu met 17. Wij zijn toen begonnen met het ontwerpen van een applicatie waarmee je een medische handeling kunt leren. Waarmee je kunt leren opereren met de computer in een 3D-omgeving. Okay. En wat is essentieel voor jullie groei geweest? Van die 2 naar 17? Ik hoor heel veel kapitaal dat je nodig hebt om dit te realiseren. Ja, en ik denk lange adem. Dus je hebt ook veel kapitaal nodig voor een lange adem. De markt van de gezondheidszorg is complex, dat er heel veel beslissers zijn. Dus je hebt de mensen op de werkvloer heb je altijd nodig om te zeggen van ik wil dit product gaan gebruiken, maar het zijn nooit de mensen die gaan over het geld. Dus je moet daar wel beginnen, want zij moeten eerst de vraag creëren en dan pas kom je in die organisaties terecht waarin die financiering kan ontstaan. Dus voordat je echt klanten kunt krijgen. En als we even teruggaan, even voor jullie allemaal, hè, naar de huidige tijd. We krijgen van najaar in september krijgen we weer verkiezingen. Wat staat er ons te wachten als MKB'er en waar gaat dit heen? Nou, als ik voor ons bedrijf mag spreken, wij staan aan de voorkant van ons groeiprofiel. Dus we hebben nu dat we in meer dan 50 ziekenhuizen zitten met 30.000 gebruikers. Maar wij gaan ons nu bijvoorbeeld richten op de markt voor verpleegkundigen en verzorgenden. Daar zijn er 300.000 van. En we hebben nu de eerste belangstelling gekregen van België. Nou, dat is toevallig Nederlandstalig, dus dat maakt onze applicatie makkelijk vertaalbaar. Maar bezuinigingen van het kabinet, zeg maar, hebben die dan nog effect in de zorg? Bij ons geloof ik dat niet. Nee. Gewoon niet. En ook de hele crisis, daar zeg je van, heb je eigenlijk geen last van? Nee, niet op die manier, nee. Okay. Maar ik ben wel benieuwd, hoe is dat bij jullie? Wat is jouw visie daarop? Nou, wij merken wel dat veel ondernemers wel gehinderd worden in hun groei. Toch wel last hebben van de crisis. Gewoon simpelweg. Zelfs bijvoorbeeld voedingsmiddelenbedrijven. Mensen moeten altijd eten. Die merken toch wel dat het een moeilijkere tijd is, bijvoorbeeld. Maar aan de andere kant levert het ook kansen. Het hindert denk ik ook wel een aantal mensen of veel ondernemers om hun bedrijf bijvoorbeeld over te dragen. Dat merken wij. Hè. Dat hoor je ook steeds. Dat bedrijven
eigenaars maar wachten met verkoop aan een opvolger. Dat is jammer en daar zouden wel stimulerende maatregelen voor genomen kunnen worden, denk ik. Aan de andere kant is het ook wel zo dat een ondernemer altijd wel weer zijn weg zoekt, volgens mij. Als je echt wil groeien, dan vind je dat geld wel. Dan moet je misschien wat meer aan wat meer eisen voldoen en dan kan je misschien niet alles meer bij de bank krijgen, of zeker niet alles meer bij de bank krijgen. Maar dan moet je inderdaad op zoek naar informal investors of naar ander kapitaal, naar eigen vermogen. Maar veel ondernemers vinden die weg wel, maar niet. En zijn jullie zelf voorzichtiger geworden met investeren? Wij zijn eigenlijk in de slechte tijd begonnen. Dus prima. Voor ons kan alleen maar beter, inderdaad. Nou ja, kijk, dat is niet helemaal aardig om te zeggen misschien. Maar voor ons is dit natuurlijk niet zo'n hele slechte tijd. Want de banken financieren veel minder. Dus hebben bedrijven meer private equity nodig. En dat is niet elke ondernemer zoekt er ook echt naar. Maar je ziet wel dat er ondernemers zijn die er nu wel naar zoeken. Ja. En Marnix, voor jou, merk jij iets van de neergaande economie? Nee, eigenlijk niet. 2009 hadden natuurlijk de eerste crisis, althans in ons bestaan, hè, die korte 7 jaar nog maar. Toen zijn we gewoon lekker doorgegroeid en we zijn nu ook nog steeds aan het groeien. Ik denk ook niet dat het politieke klimaat er heel erg van invloed is op wat de ondernemers aan het doen zijn. Dus volgens mij... Laat ze het niet horen in Den Haag. Nou ja, goed, er wordt natuurlijk allemaal heel spannend over gedaan. En daar wordt de media over volgeschreven. Maar ik denk uiteindelijk dat de ondernemer toch bezig is met zijn eigen plan. Of dat nou iets is van ik wil over 5 jaar met 40 man zijn of met 30 of helemaal geen plan. Je weet wel wat je aan het doen bent. En ik denk dat het politieke klimaat maar beperkt van invloed is daarop. En hoe heb jij de groei gefinancierd, of jullie de groei gefinancierd? Eigenlijk allemaal eigen vermogen. Dus we begonnen weliswaar met niks. Maar de eerste 3-4 jaar van het bedrijf heel conservatief geweest met dividend uitkeren. Eigenlijk alles herinvesteren. Nu recentelijk ook weer met een verhuizing, dan hebben we het ook weer zelf gefinancierd. Dan neem je ook een bepaald risico in. Dus natuurlijk ook dat je ervan uitgaat dat je daarmee weer meer waarde creëert. Maar je kunt dus wel groeien. Ja, ja. Ja, zonder vreemd vermogen. Het is geen belemmering geweest. Ik sprak laatst ook een investeerder die zei van, hoe gaat het, heb je geld nodig? Ik zei, eigenlijk niet. Ik zei, jammer. Ja, want deze rekening, zou jij hem kunnen helpen om sneller te groeien door te investeren? Nou, dat weet ik niet zozeer. Ik denk in bedrijven zoals dat van jullie, waarbij je eigenlijk mensen verhuurt, kan je niet zo heel veel doen. Kijk, je moet je groei ook wel kunnen managen. Dus als wij een paar ton in jullie bedrijf zouden investeren en je neemt daarvoor ineens een heleboel mensen nieuw aan, dan moet je dat ook wel kunnen managen. Dus vaak is het bij bedrijven zoals jullie bedrijf heel goed om dat uit je eigen groei te financieren eigenlijk. Dat is, ik kan me voorstellen dat je op een gegeven moment iets over zou willen nemen bijvoorbeeld. Dat is echt awareness die wij willen creëren bij ondernemers. Kijk daar ook eens naar. Er is nu zoveel te koop. Wellicht zijn er hele leuke concurrenten of aanverwante activiteiten die je over zou kunnen nemen. Of mensen die bij een bedrijf werken waar de eigenaar inderdaad zit te wachten tot op de goede tijden. Die hun vinger eens een keer opsteken en zeggen, joh, met geld van buiten kan ik misschien dat bedrijf nu wel overnemen. Daar zouden we bij kunnen helpen, denk ik. En zo'n bedrijf als Frest, zouden jullie daar wel iets kunnen betekenen? Ja, jullie zijn denk ik een typisch voorbeeld van een heel mooi groeiend bedrijf met een heel mooi track record. En dat zijn voor ons prachtige kansen. Ja. Het staat iets moois. Ja, hebben jullie een gemixte directie? Nee, nog niet. Nog niet, Martijn. Je moet goed voorbereiden. Precies. Want, en merk je dan ook inderdaad dat je het vrouwelijke mist in de organisatie of in de directie? Dat heb ik nog niet gemist, maar ik heb er ook nog niet zo bewust over nagedacht over wat dat zou kunnen toevoegen aan het bedrijf. Kijk, je moet je voorstellen dat van die 17 mensen zijn er 9, dat zijn programmeurs. En dat zijn jongens die hebben allemaal hun eigen dat nerdprofiel waar het wel eens over gesproken wordt. Dat klopt gewoon, dat hebben ze in meer of mindere mate. En die vinden het dus heerlijk om achter hun eigen computer te zitten, al dan niet in het donker, al dan niet 's nachts, om gewoon aan die software te werken. Dus wat daar de invloed is op een mixte directie, dat weet ik nog niet. Ik heb zelf al de afgelopen 2 jaar heel veel geïnvesteerd in het goed leren omgaan met deze mensen. Ja, dus dat is misschien belangrijker nog dan dat het allemaal. Het zijn allemaal heel erg capabele individuen. Okay, en je moet er gewoon als een team moet je ervan van kunnen maken. En zoiets zou ook een natuurlijk proces moeten zijn. Ik denk alles wat je geforceerd inbrengt, zo van nu moeten we zoveel vrouwen aannemen of zoveel mannen aannemen, dat werkt gewoon niet. Nee, maar je kunt er wel proberen in te kiezen. Ik heb een senior account manager die dus heel veel klantcontacten onderhoudt. En daar heb ik wel een poosje geprobeerd om een vrouwelijke senior account manager aan te nemen. En dat is ook wel 3 keer gelukt, maar die zijn ook om hun eigen redenen heel snel weer verdwenen. 1,5 jaar, 1,5 jaar, 1,5, 3 maanden.
En op een gegeven moment dan heb je een nieuwe kandidaat. Dat is dan een mannelijke kandidaat. En die blijft gelukkig. Ja. Maar dat is ook heel belangrijk. Ja. Dus ja, of dat nou zit in de vrouwelijke component of in het type van de functie, dat is dan niet altijd helemaal duidelijk. Maar... Want jullie zijn begonnen met man en een vrouw, toch? Ja. Een vrouwelijke partner had jij. Ja, Jacqueline, dus een vrouw inderdaad. Ja. En merk jij daar iets van? Dat zeg maar, want je zegt eigenlijk dat was ook het succes van de groei. Dat jullie met z'n tweeën begonnen. Maar heeft dat ook dat vrouwelijke en het mannelijke zeg maar, daarmee te maken? Ja, nou ja, volgens mij heb je allemaal vrouwelijke en mannelijke eigenschappen. En in de communicatie moet je ook als man behoorlijk goed ontwikkelde vrouwelijke eigenschappen hebben. Het loopt een beetje door elkaar heen. Dus ik zie wel wat de clichés van een man die iets meer risico neemt. Hoewel ik mezelf zie als behoorlijk voorzichtig ondernemer. En Jacqueline die iets bedachtzamer is en wat meer een worrier is af en toe. Dus daarmee hou je elkaar wel in balans. Maar andersom is zij de enorme acquisitietijger. En ben ik vooral de people manager. Dus ja, zo kan het ook weer. Ja. Want waar zien jullie bij de grootste winst zeg maar, in een man-vrouw duo? Nou, eigenlijk wat ik net al zei, de combinatie aan leiderschapstijlen. Dat is het. En inderdaad, je mag niet te veel generaliseren, maar het is wel zo dat vrouwen vaker bepaalde leiderschapstijlen toepassen in hun werk en mannen vaker andere. Maar in theorie kan je een team hebben dat 50-50 is en dat helemaal niet divers is. Dat allemaal inderdaad toch ergens uit hetzelfde hout gesneden is wellicht. Dus het gaat er ons heel erg om dat het ook echt een divers team is. En wij testen dat ook. We doen dus niet alleen maar koppen tellen. Wij testen ook of inderdaad in een team alles wat je nodig hebt voor een bepaalde taak aanwezig is. En dat moet je hebben. En dan ben ik het helemaal met jou eens. Als dat een man is, dan is dat een man. Ja, dat... En dan zou je toch ook wel investeren? Nou, wat... Maar dat misschien dan nog... Daar ben ik ook wel benieuwd. Ja, ja. Zou je het loslaten? Ja, nou ja, weet je, kijk, het tweede kenmerk van ons bedrijf is dat wij vaak via de vrouwen met bedrijven in contact komen. Omdat het toch vaak vrouwen zijn die ons weten te vinden, de vrouwen in die managementteams. En bedrijven die dus helemaal uit mannen staan, hoewel die ons steeds meer weten te vinden, die zoeken ons minder op. Dus dat komt ook niet zo snel voor, denk ik. Misschien toch tijd voor een man in jullie organisatie. Ja, niet op de voorgrond. Oh, okay. Dank jullie wel voor jullie bijdrage. Hartelijk dank. Dankjewel.